jaar naar dit prachtige festival? Want, de taxibus. Ja, het is toch gezellig. Gaan we drinken, het is lekker weer. Feestje bouwen. Een speciale band waar je voor komt kijken of is het gewoon de gezelligheid van de hele dag? Metallica is nu bezig en dat is eigenlijk een coverband van Metallica. Ja, Metallica is hartstikke cool natuurlijk. Ja. Nou, opschieten, ga kijken. Ja, zeker, komt goed. Bedankt. Jo. Het is de 20e editie van RIEPS, het rockfestival in Grijpskerken. Wat 20 jaar geleden begon als een ideetje tijdens een optreden van Surrender in een schuur in Baarland, is inmiddels uitgegroeid tot een volwassen festival. Dit jaar groter dan ooit. 4 podia, 22 acts en natuurlijk heel veel bier. Je hebt er geen gras over laten groeien, hè? Nee, dat moet je niet doen. Dat moet je niet doen ook. Proost! Heb je alleen voor jezelf bier gehaald? Ja, dat is alleen voor beneden. Ik krijg redelijk dust eigenlijk. Ah, dat zal wel, ja. Ik kan glad niet zo. Ja, ik ben Zeeuw en ik ben nog nooit geweest, dus ja, ik kan eigenlijk niet nog. Nog nooit geweest, eerste keer? Ja. Wat verwacht je ervan? Ja, ook gezelligheid, veel muziek, veel bier. Hoi! Cultuurshock. Want? Nou, nog nooit meegemaakt? Helemaal losgaan! Is er nog een band waar je speciaal voor komt kijken? Nee, die hebben we gemist. Frans-Duits! Ik ken niemand, alleen Frans-Duits gemist. Blijf vannacht bij mij. Blijf vannacht bij mij. Blijf vannacht bij mij. Zo. Everybody happy? Het optreden in Grijpskerk, hoe is het bevallen? Leuk, het was een heel leuk feest. In het begin was het even een beetje aftasten en bij het tweede liedje was het al in de Polonaise en hartstikke gezellig. Heel leuk. Ja, en de zaal liep snel vol, hè, als Frans-Duits komt. Nou, hij stond vrijwel gelijk vol tot achter aan toe, dus het was goed, lekker. Volgend jaar is er weer Grieps, is er dan ook weer Frans-Duits hier? Ik mag hopen van wel, ik kom graag terug, zeker weten. Nou, een festival wat destijds, 20 jaar geleden, rond jullie band begonnen is. Je zoon was toen nog niet eens geboren. Nee, die is de pijpleiding, ja. En hij opent nu het festival. Hoe is dat voor jou? Ah, hartstikke leuk, hartstikke leuk. Alleen, feit is natuurlijk wel dat we ook 20 jaar ouder worden ben, hè. Ja, nu hij dat begin eigenlijk niet zo in de hand, maar ja, als je even logisch neerdenkt, ja, dan moet je gewoon plus 20 bij optellen. Dus ik kon eigenlijk liever van de hok opent en dan nog 20 jaar verder kunnen. Zij, het festival wat destijds rond de band van je vader is opgericht. Hoe is dat voor jou om nu te openen? Ja, ik vind het wel gaaf. Want je vader speelt er en die is natuurlijk heel beroemd. En dan mag jij het openen. Dus ik vind dat echt gaaf. Hey, is de muziek er bij jou met de paplepel ingegoten? Ja, eigenlijk wel. Krijg je nu wel eens wat tips van je vader? Ja, gewoon wel. Als iets niet goed gaat, dan helpt hij me altijd. Dus dat is wel handig als je vader ook muzikant is. Maar ondertussen staat hier gewoon een trotse vader, denk ik, hè? Absoluut, tuurlijk. Maar ze moeten nog gewoon veel leren, dus we zijn nooit tevreden. Hè? Ik bedoel, wij zijn ook nog niet klaar, wij zijn ook nog aan het leren. Je bent altijd aan het leren. Nooit tevreden wezen, altijd wat tegenaan. Hè?
een beetje vaste prik zo langzamerhand, hè, dit festival. Ja, dit is de tweede keer eigenlijk, ja. En dit is, vorig jaar hoorden we onderweg hadden we het erover. Dus in april was het vorig jaar. Het leek net dat het vorige week was of zo. Het gaat zo snel, dus ja, we hopen dat we inderdaad wat meubilair mogen horen straks. Ja, volgend jaar weer als kan. Ja. Surrender Rips, beste festival van Zeeland. Hey! Jij bent een van de mensen van het eerste uur. Je zit er al 20 jaar bij. Ja. Krijg je er nog geen genoeg van? Nou, kijk, dit is gewoon natuurlijk een productiedraai 2 weken. Hè? En dat is gewoon echt aanpikken hoor. En ik zou eerlijk zeggen, we zijn nu 20 jaar verder, ik ben 20 jaar ouder. Dan ga ik een klein beetje merken. Ik zou niet zeggen dat het helemaal niet gaat. Het gaat eigenlijk hartstikke goed. Maar ik kan wel merken dat we allemaal iets ouder worden van de vrijwilligers.